naar de zee. Tomke, Cornelia en Romke zijn bij de zee. Het is lekker warm waar. Tomke had de zwembroek aan en Cornelia rent in het zwempak. Wat een hege weer en wat een golven. Was sto daar wel in, Romke? Oh ja, hoor, ik spring de zauwer in. Net de vierde zee, hier. Oors nemen de golven in mij. Romke rent naar de zee. Hij draaft het water in en springt door de wegen. Lekker in het waterbadje. Hey, Jerry Tomke. Ik spring samen door de wegen. Romke springt en springt. En ineens is het bloem. Hij strokkelt en valt in het water. Kopke ondergetten. Cornelia stoot het water in. Waar is Romke? Ze ziekje en stiekje. Romke. Romke. Romke, waar ben je? Romke, waar bist nou? Ineens schudt er een kopje uit het water bij komt. Romke. Cornelia draaft erheen en pakt hem beet. Daar hakt hij. Oh, net verser via de zee gaan, ja, Romke. Daar binnen die poortjes te kwad voor. Ik heb mooie water binnenkregen. Wat smaakt het water oorzaak bij u? Beeld naar je. Zout. Lekker. Romke neemt nog een paar slokjes van het zeewater. Hij kan haast net weer ophouden. Zo lekker vindt hij het. Romke, du bent net zo vol van het zoute water drinken. Ons krijgt haast een toast. Nou, hoe kun je nou toast van water krijgen? Nou, niet van hier. Cornelia, Tomke en Romke watchen in de zee. Romke krijgt heel tijd meer toast. Als Cornelia het net shot, neemt er gauw weer een slokje. En weer een. En nog een. Hij en Skofke stappen ze uit de zee. En gaan ze op een handdoek op het strand lezen. Wil je me wat drinken, hè? Ik heb een flesje sinaas in de tas. Ja, lekker. En van Romke heb ik een flesje met water. Als ik een koekje? Ik had zo'n honger van het bootje krijgen. Zo zitten ze noffelijk te eten en te drinken. Romke had zijn water al gauw op. Als nog een koek, Cornelia? Of een stukje ballen? Ik had zo'n honger. Nou, ik heb ook wel zin in wat. Weet je wat? Wij rennen even naar dat restaurantje. Dan keep je weer daar wat eten. Jippie, ja. Oh, lekker patat. Mijn kroket. Oh, mij dat, Cornelia. Ja, het is joort een beetje feest. Ze doen de kleren aan, pakken de tas in en rennen naar het restaurantje. Ze ziet je een plakje bij het Ruud. Leuk. Al gauw komt er een ober en die zaait... Nou, koeien. Romke, Tomke en Cornelia. Ben je me daar voort? Wat vindt dat nou aardig dat je bij u in het restaurant komen? Nou, wat wil je mieten? Ik koekje niet. Ik had toast. Och, heden. Hast du toast, Romke? Nou, dan zal ik gauw een bakje met water brengen. Ik wil graag patat mijn kroket, ha. Oh, daar heb ik wel zin in. Prima. Ik heb het opskreun. Even wachtje, het komt eraan. Al gauw komt de ober weerom. Hij zet een grote bak met water voor Romkedel. Sure zoon. Water van Romke. Romke steekt zijn tong in het water en begint dadelijk te drinken. Al gauw is de bak leeg. Na een skofke komt de ober met de patat en de kroketten. Hij zet de boaden op het tafeldel. Lekker. Dank je. Nou, lekker eten. En van Romke hak een bakje met brokjes. Wijst u die voor Romke? Jawel. Maar ijs heb ik net zo'n honger. Romke eet een brokje. En nog een. En dan houdt erop. Zijn buikje is zo vol van al dat water. Er passen geen brokjes meer bij. En hij viel dat er pisje mat. Heel nodig. Tomke, zullen we nou in de boetenta? Nee, ik had de patat nog lang niet op. En er was nog een hele protte brokjes. Ja, maar die koekje en brokjes meer. Ik had ze... Dat is zo vervelend, waar Romke. We moeten eerst de zitten opeten en dan gaan we weer naar Boetenta. Ja, maar Cornelia... Toen nou, Romke, hou op met dat gezeur. Geen lezen. Af. Romke wat niet meer te sissen, oors wordt Cornelia leuk. Hij kroept onder de tafel.
Maar hij maakt zo nodig pisje. Zo verschrikkelijk nodig. Hij kniept en kniept. Ik kan het net maar niet horen. En dan pist het Romke op een vlier. In het restaurant. Er komt een wetterplassen onder de tafel en die wordt hield iets grutter. Hé, ik krijg hier de voeten. Ruikt het je? Cornelia zocht onder de tafel. Daar lijkt een gele wetterplassen. Pis, van Romke. Wat toch nou? Toen maar net in een hoespisje. Ik moest er nodig pissen en je moet net naar me luisteren. De ober komt erbij. Wat hebben we nou? Maar dan shot er het al. Romke shot benauwd. Zal het leeuw worden? Maar wat zaait er? Och, stumper. Was toch zo nodig pisje, Romke? Nou, gelukkig hebben we een steenvlier. Ik zal gauw een amer en een doekje heljen. Dan is het zo weer voort. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voort ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut.